Oké, laat me even vanaf het begin uitleggen. Als je grond aanvraagt, het kan nieuwe aanvragen zijn. Het kan verlengingen zijn van grondhuur. Of omzetting van erfpacht naar grondhuur. De procedure is dat die stukken ingediend moeten worden op domeinkantoor. Alles gaat via domeinkantoor. Dus wordt daar ingediend. Als je een nieuwe aanvraag, dan moet je een kaart laten maken door een landmeter. Dan worden stukken ingediend op domeinkantoor. Dan krijg je een LAD-nummer. Dan is het nu in het systeem, daarvoor was het gewoon handmatig, maar nu is het wel een systeem. Dus als u dat al heeft, dan is de procedure bij domeinkantoor, bij GBB, dat er rapporten gemaakt moeten worden. Adviezen moeten komen van grondinspectie, van DC, sowieso grondinspectie, DC standaard. Maar bij landbouwpercelen, het hangt van de bestemming af, moet er ook dan LVV-toestemming komen als het gaat om andere industriële doeleinden. Dan moet het ministerie die belast is daarmee, moet ook dan advies uitbrengen. Als al die adviezen al binnen zijn, goed, advies positief, dan wordt er bereidsverklaring opgemaakt. Als u bereidsverklaring hebt gekregen, zijn ook een aantal vereisten daarin ook opgenomen. Eerste is dat je een perceels-ID moet laten maken door een landmeter ook. Er zijn bepaalde bedragen die betaald moeten worden bij instanties, centrale bank en centraal betaaldienst. Al die stukken moeten dan weer binnen 6 maanden weer ingediend worden bij domeinkantoor. Dan krijg je weer een strookje of een A4'tje met LAD-nummer. Dat noemen ze een aanvaarding. Die bereidsverklaring moet aanvaard worden. Dan krijgt u eigenlijk normaal binnen enkele weken, maar praktijkweek dat mensen jaren moeten wachten of misschien ook nooit meer krijgen. Maar ik ben hier als directeur nu, zaken lopen beter nu. Ik heb al binnen 5, 6 maanden meer dan 2500 burgers al geholpen. Nu gaat u meer in beeld zien, want we gaan om de 2 weken naar districten om beschikkingen uit te reiken. Dus na de aanvaarding volgt dan die toewijzingsbeschikking. Dus dat is de procedure, dus aanvraag, alle rapporten, bereidsverklaring, na bereidsverklaring moet na persis ID betalingen aanvaarden en dan volgt de toewijzingsbeschikking. Maar dan ben je nog niet klaar. Als je de toewijzingsbeschikking hebt gekregen, moet dat binnen 4 maanden ingeschreven worden bij GLIS. If you're not doing, alles opnieuw. Daarom zeg ik de burgers altijd, want er komen zoveel mensen dagelijks hier, mensen op niveau ook, waar ze weten ook niet dat ze het stuk moeten inschrijven bij GLIS. Dus dat als je al ingeschreven hebt bij GLIS, je hebt een uitreksel, dan hoef je niet meer druk te maken. Dat is echt een groot probleem nu, de laatste jaren. Je weet, er zijn zoveel klachten binnengekomen. De president heeft zoveel maatregelen getroffen. Een van de maatregelen is dat de meldpunt grondproblemen is ingesteld door de president. We hebben heel wat stukken binnengekregen. Maar jammer genoeg zijn die zaken niet opgelost. Nu ben ik bezig. U weet, GLIS, we hebben ook gesprekken gevoerd met GLIS-bestuur, een aantal gesprekken. Juridisch waren een paar problemen. We hebben nu een maand terug akkoord bereikt. En nu is mijn juridische team zwaar bezig, hard bezig, zwaar bezig, gewoon om zware taken. Het gaat om intrekkingen. We zijn bezig om die intrekkingen in orde te maken. We gaan doen met de vervallen verklaring. Wat er gebeurt, mevrouw, er zijn zoveel percelen van burgers afgepikt. Gewoon afgepikt. Mensen hebben jaren daar gewoond of landbouw gedaan of veeteelt. Zelf percelen waarbij je ziet duidelijk dat de koeien daarop zijn. Die percelen zijn verdeeld en uitgegeven. Zoveel gevallen. Wanika is de grootste slachtoffer. Daarna heb je Nikeri, Saramaka. Maar Wanika is de grootste slachtoffer. Er zijn bepaalde gevallen moest de president met presidentiële besluiten dat ding even aanhouden, dat er geen rechtshandeling mag plegen. Want die mensen die onrechtmatig hebben gekregen, gaan hypotheken of vestigen. Wat de grootste probleem is, ze krijgen vandaag en dan gaan ze doorverkopen. Burgers wachten jaren op een perceel. Burgers hebben het perceel ontwikkeld en deze mensen krijgen het en dan gaan ze direct te koop zetten op Facebook. Dus wat we indiceren, dus de eerste, u was daar. Er is ook een burger bij mij, al bijna 6, 7 maanden was hij bezig, zijn perceel waarop hij landbouw doet. Al een aantal jaren heeft aangevraagd, niet gekregen. Iemand anders vraagt het aan en binnen enkele weken krijgt hij bereidsverklaring, beschikking. We zouden dat lang ingetrokken hebben, maar u weet de procedure, we moesten gesprekken voeren met GLIS en zo. Nu hebben we al een akkoord bereikt.
Dus het eerste geval van Nikeri hebben we zaterdag op de president uitgereikt dat, dat die beschikking van die onrechtmatige persoon is vervallen verklaard, ingetrokken. En er volgen meer. We zijn, van de week gaan we ook een aantal van Nikeri, van Wanika hebben. En zo gaan we die problemen oplossen. We moeten het oplossen. De burgers kan niet telkens benadeeld worden. Nou, heel veel. De opdracht van de president is dat we voor 31 december de achterstand die we hebben moeten inhalen, anders is er een probleem. Hij heeft opdrachten gegeven. We moeten inhalen. We hebben al bepaalde. Ik heb de president heeft me al data's gegeven welke dagen waar we gaan. Dus na een keer voor Komwijnen. We gaan ook naar Koroni, Wanika, Paramaribo. Dus dit jaar gaan we een aantal uitrekkingen hebben. Jullie hebben ook heel veel werk om alles vast te leggen. Dus wat de plannen ook zijn, terwijl ik bezig ben de achterstanden in te halen, ben ik ook bezig met reorganisatie. Mijn team van domeinkantoor en team van grondinspectie ook al hier, is al hetzelfde gebouw. Waardoor ik makkelijker opdrachten kan geven en kan checken ook. Grondinspectie moet ik ook dagelijks instrueren welke wijken ze moeten gaan. Dat ik die rapporten ook zo snel mogelijk kan krijgen en dat ik opdracht kan geven om die stukken snel in orde te maken. Want u weet, de president heeft ook daar aangehaald, 7000 stukken waren gestuurd door mij, het ministerie. En terwijl de burgers bij de hoogste instantie van het land zijn gegaan om hulp te vragen, werd er niets gedaan. Ik heb wel nu, sinds ik hier ben, meer dan 1000 stukken. Wat ook, waarmee we ook bezig zijn, binnenkort hebben we ook, u weet, bij aanvragen van die perceel wordt de perceelkaarten gemaakt. De landmeters moeten perceelkaarten maken. Maar het werk van de landmeter is dat ze ook moeten onderzoeken of het een vrij domein is, of het toebehoort aan iemand. Maar er wordt niets gecheckt. Burgers moeten betalen. En later blijkt dat het eigendomsperceel is. En die wordt ook uitgegeven of aan iemand anders toebehoort. Dat moet geregeld worden. Daarvoor hebben we gezegd, nee, dit kan niet. Want de landmeters moeten ook aangesproken worden. Tuchtcollege is al zover, binnenkort wordt ingesteld. De namen zijn al bekend bij de president. Dus binnen enkele weken hebben we dat ook al. Dat het tuchtcollege komt tegen landmeters. Als een landmeter een fout heeft gedaan, dat die klachten. Nu al komen er klachten. GLIS, directeur, heeft bekendgemaakt. In afwachting van de instelling van tuchtcollege kunnen burgers alvast een klacht indienen. Ik heb begrepen dat er een aantal klachten al binnen zijn gekomen. Ik ga hier geen namen noemen welke landmeters, maar er zijn al klachten binnengekomen. Daaraan zal gewerkt worden. Dat is een feit. GLIS weet u ook, als u grondhuurpercelen krijgt of hebt, moet je jaarlijks grondhuurkanon gaan betalen. Het was een hele romslom. Je moest 3 plaatsen gaan om dat te betalen. Het was in centen. Nu hebben we dat ook verhoogd. Dus mensen met perceel bebouwing en woning betalen tussen 1 SRD en 1,50 SRD per vierkante meter. Die mensen kunnen nu gewoon naar GLIS gaan om te betalen. Die hele broeia overal, dat is ook, we hebben ook dat opgelost. Je kan gewoon naar GLIS gaan om je grondhuurkanon te betalen. We zijn ook, er moet ook een terugcollege komen tegen taxateurs. Daar zijn ook wat zaken. Er is een taxatieinstituut hier, dat moet ook bewenst worden. Dus heel wat zaken. Grondconversie is ook een feit. We hebben al meer dan 5000 beschikkingen al uitgereikt. Er was zoveel kritiek. En binnenkort ook, wat heel belangrijk voor de burgers van Suriname, mevrouw. Aanstaande donderdag hebben we de launch van database grondzaken. Database grondzaken is een model van grondconversie. Je weet, bij grondconversie, als je het van huis uit hebt opgeload, worden die beschikkingen automatisch verwerkt. Het systeem komen die beschikkingen en dan wordt het gestuurd voor de minister. De minister moet ook tekenen. Database grondzaak is een beetje ingewikkelder. Daar heb je in bepaalde gevallen ook rapporten nodig, grondinspectierapporten. Maar tijdens het uploaden gaat het systeem ook verwerken. Daar moet je wel bepaalde zaken handmatig invoeren. Maar het belangrijkste is dat burgers die stukken hebben ingediend voor 2018... is nergens in het systeem. Burgers worden steeds gevraagd naar kopieën. Je gaat naar het domeinkantoor waar die stukken zijn ingediend. Zelf het domeinkantoor vraagt naar kopieën. Wij hebben ook zoveel kopieën via structuren ook binnengehad op kabinet-president. Die stukken gaat eigenlijk nooit behandeld kunnen worden. Ik heb ongeveer 7000 stukken. Daarvan is een deel al behandeld. Wat nog niet behandeld is, gaan wij zelf laten uploaden. En burgers kunnen van huis uit
Als ze assistentie nodig hebben, kunnen ze naar DC's kantoren gaan. Alle DC's kantoren. Alle DC-kantoren gaat apparatuur krijgen en personeel. Dat de burgers van daaruit kunnen uploaden. En dan is het al in het systeem. Van daaruit, ze krijgen ook melding. Ze kunnen ook checken hoe ver hun aanvraag loopt. Dus binnen enkele weken gaat dat behandeld kunnen worden. Het zijn heel simpele zaken. Dus daarom, ik vind het zo erg, ik ben pas hier. Maar het zijn simpele zaken waarvan binnen enkele weken de burgers geholpen kunnen worden. Maar burgers wachten jaren. Ik heb vorig jaar een burger geholpen die 70 jaar, een man van 92 jaar, ook niet keer. 92 jaar als die man. Die man moet nu 94 zijn. Hij is er nog. Hij heeft 70 jaar op zijn stukken gewacht. Ik heb het persoonlijk aan hem gegeven vorig jaar. Dus dit zijn zaken, ik weet het, burgers wachten te lang, maar er komt wel oplossing. De president heeft een zware taak op mij, schouders gezet, en ik ben er gaar voor, we zijn al bezig. Er zijn wel heel wat ontevreden burgers nu terecht ook, want ze hebben te lang gewacht. En u weet, ik ben pas hier gekomen, ik was eerder op kabinet-president, ik ben nu pas hier. Maar het gaat wel, ik zie al een beetje verlichting in de gemeenschap, maar het is niet wat het moet zijn. Maar daarom, na, laten we zeggen, september, gaan de burgers wel zien dat het echt gewerkt wordt. We gaan nu veel in de media komen.